Eén was eigenlijk toch wel een belangrijke, de informatieve website bijmaken. En de informatieve website, dan krijgen we de Wikipedia gehaald. Mensen kunnen een vraagbaak op internet over kalverhuisvesting. Middels die vraagbaak kunnen we makkelijk en snel communiceren met de eindgebruiker. Dus naast onze eigen site, een nieuwe site opstarten. Daar zou dan de boerenleveranciers informatie op kunnen halen. Ze kunnen een inlogsysteem voor gebruikers, dus met een wachtwoord iets dieper in de materie zou komen. Er zijn verschillende andere ideeën los kunnen komen. Daar kan een forumdiscussie op gestart worden. Terugkerende klanten kunnen een review neerzetten. Dus over tevreden of ontevreden opmerkingen of een waardering geven op die site. De ambassadeurs van ons, dus de mensen die tussen ons en de eindgebruikers in zitten, dus de voorlichters, de voervoorlichters, scholen, universiteit, die zouden kunnen verwijzen naar een site waar een filmpje staat over kalveropvang. Die gaat het puur om te communiceren met de eindgebruiker. Die zou ook foto's in kunnen brengen in deze site. Een belangrijk stuk, dat komt meerdere malen terug, om een filmpje, om de hele site iets luchtiger te maken. Een filmpje te maken met de sprekende kalver. Iets creatiever omgaan met de communicatiemiddelen die beschikbaar zijn. Daar is ook gesproken om vanuit het perspectief van het kalf de boer te benaderen. Dus het kalf, de visie hoe het kalf drinkt, een beetje publiek over de opvang. Om het kalf te laten praten van jongens, ik heb honger, ik krijg te weinig eten, mijn hak is niet zuiver. De boer is te laat met het eten. Dus meer communiceren op een ludieke manier met de eindgebruiker. Het is ook geopperd om een kalf een game te maken, een spel te maken op deze site voor kinderen. Dat mensen toch over de kalver game of een kalf snel kunnen laten groeien middels een game, steeds terug. En dan kan ook de tips en de tricks op deze site, waardoor we een complete site hebben die eigenlijk informatief is, maar toch wel direct of indirect gelinkt is met onze producten. Om toch dat we van bovenaf beter kunnen gaan communiceren met de eindgebruiker. 2 is de webshop. Belangrijke. De webshop, dan kwam het eigenlijk de IKEA-gedachte, dat was een derde sessie. IKEA laat de mensen zelf zijn meubels uitkiezen, laat ze zelf uit zijn magazijn halen, laat ze zelf in elkaar zetten en betalen. Op dat idee dat we een webshop zouden gaan creëren, dat de boer zelf zijn order kan samenstellen en een order kan aanmaken. Daar zou die order de producent en distributie, dan zou die kanaal natuurlijk kort kunnen maken, wat voor ons een financieel voordeel geeft. Daar hebben we nog staan een tussenpersoon. De dealer wordt ambassadeur. En die webshop die moet de dealer weer tools geven, om de ambassadeur tools geven. Dat er heel eenvoudig samenstellingen kunnen gemaakt worden van kalverhuisvesting. Ik zal het belangrijkste uitpakken. Het voordeel van de webshop is dat man digitaal op de internetdeskundigen melden verschillende prijzen kunnen hanteren. Dus Duitsland hanteren andere prijzen als Nederland. Duitsland heeft ook een andere aanpak als Nederland. We kunnen het gemakkelijk gaan sturen naar kortingen. En de eindgebruiker kan zelf zijn keuze maken. En later doe ik zelf. Dus dat de boer zelf zijn wens kan samenstellen op de site. En dan maken we als het ware zijn eigen order aan in ons systeem. Dat is voor ons natuurlijk heel makkelijk vertalen naar order en factuur aanmaken. Het totaalpakket behoefte kalf boer, dat we meer als totaalleverancier naar buiten kunnen treden. De totaal dat we beter kunnen bewerken voor de prijs-kwaliteit moet kloppen, maar de arbeid in combinatie tot de groei van het kalf. Dat we daar meer een totaalpakket van kunnen gaan maken en totaal meer gaan communiceren met die boer. Die kan ook nog middels leuke filmpjes
Dan komen we eigenlijk terug bij item 1, met zijn eigen site die we daar op zouden willen. Kernpunt hiervan is de gezondheid van het kalf, de groei van het kalf. En het allerbelangrijkste is dat we steeds uit moeten gaan op deze site, en dat is ook op site 1, van de behoeften van de boer. Dat hebben we niet vaak vergeten. De behoefte wat de boer wil zien, wil horen, dat wij dat middels een site en een totaalpakket gaan vertalen naar de behoeften waar de boer in kunnen gaan vullen voor de producten die we wensen te hebben. Vierlangs. Trots op Brabant en best op Holland. Daar kwamen we snel op neer, een gevolg op het IKEA-model. IKEA is een Zweedse producent, dus trots op zijn land, Zweden. Zweden wordt echt neergezet bij de IKEA-formule. Bewust of onbewust Nederlanders heeft een heel goede melkwetenschap. Nederland heeft Europees een voorbeeldfunctie op het melkveehouderij. Dus we mogen gerust eigenlijk meer gaan, Nederland meer gaan promoten, maar Nederland meer mee gaan nemen in onze presentatie en onze site. We hebben onlangs een Franse verkoper genomen. Die Franse verkoper, zelf in Frankrijk, presenteert onze producten met trots aan Nederland. En de boer zegt van als het uit Nederland komt, dan is het toch wel vaak doordacht en goed.